gisteren had ik het idee van, nou, ik zal eens even naar het strand. Het is laag water, 10 uur en dan ben ik voor eten ben ik weer terug. Dat was de bedoeling. En ik ben zo over het strand heen gereden en op het eind kwam ik om de punt heen, hè, de Hoorn noem je dat. En toen zag ik daar iets ronds liggen langs de waterlijn. In eerste instantie dacht ik dat het paraffine was, omdat we dat wel vaker op het eiland aanspoelt en zien. Dus omdat het een beetje vaste stof leek, dacht ik inderdaad dat het paraffine was wat in een tonnetje zat. Het tonnetje was opengebroken, er zaten nog 3 van die plankjes op met een bodem. Maar het werd pas vreemd toen ik tijdens het fotograferen een bonkje er zag uitrollen, zeg maar. Toen denk ik van, hé, dat is toch niet helemaal wat ik normaal zou verwachten. Het stonk ontzettend, ja. Het was wel een beetje dat het een ontbinding was, zeg maar. Wat wie de eerste indruk? Deerlijk. Voort al? Ja, want mijn naam kwam eerst als tekend zin van rugwervels. En met zulke rugwervels kunnen wij echt net rennen en staan. Dus dat wie voor mij al duidelijk. Enig idee wat voor dier? Nee. Het is in ieder geval niet een lietsbeest. Nee, het is een wat groter beest. Het kan best wezen dat het gaat om afval van eten, wat in een tonnendien wordt. Of dat ze het broeken voor visaas.